Roodkapje en haar moeder woonden in een klein huisje, midden in het bos. De grootmoeder van Roodkapje was ziek. Roodkapje, kom je? Ja, moeder. Ga jij het fruit bij grootmoeder brengen? En blijf netjes op het bospad. Ja, moeder. Tot vanmiddag, Roodkapje. Tot ziens, moeder. Sha-la-la-la-la, la-la-la. En daar ging Roodkapje. Ze wist niet wat er die dag nog zou gebeuren. Naast het bospad stonden mooie bloemen. Roodkapje besloot er een paar voor grootmoeder te plukken. Opeens zag ze achter een boom iemand staan. Hallo Roodkapje, waar ga jij naartoe? Ik ga naar mijn zieke grootmoeder. Weet je dat er verder in het bos nog veel mooiere bloemen staan? Je kunt ze zo plukken. Dat ga ik doen. Dank u wel, meneer. De keurige meneer was de grote boze wolf in een mooi pak. Hij rende snel naar het huisje van grootmoeder. Wie is daar? Ik ben het, Roodkapje. Lief kind, kom binnen. De wolf sprong op grootmoeders bed en at haar in één hap op. Hij trok haar kleren aan, ging in het bed liggen en wachtte op Roodkapje. Roodkapje had een bos rozen geplukt en liep naar het huisje van grootmoeder. Ze wist natuurlijk niet dat de wolf in haar bed lag. Wie is daar? Ik ben het, Roodkapje. Kom binnen, de deur is open. Goedemorgen, grootmoeder. Hoe gaat het met u? Het gaat al wat beter, mijn kind. Neem een stoel en ga zitten. Maar grootmoeder, wat heeft u grote ogen? Daar kan ik je beter mee zien.
Maar grootmoeder, wat heeft u grote oren? Daar kan ik je beter mee horen. Maar grootmoeder, wat heeft u grote handen? Daar kan ik je beter mee vasthouden. Maar grootmoeder, wat heeft u grote tanden? Daar kan ik je beter mee opeten. De wolf sprong uit bed, pakte Roodkapje en at haar in één hap op. Met een volle buik kroop hij in bed en viel in slaap. De jager liep langs het huisje van grootmoeder. Hij hoorde een hard gesnurk en begreep meteen dat er iets niet in orde was. De wolf lag in grootmoeders bed. De jager trok alle kleren van de wolf uit en maakte een grote snee in zijn buik. En ja hoor, daar waren grootmoeder en Roodkapje terug. De jager stopte een grote steen in de buik van de wolf, zodat deze niet zou merken wat er was gebeurd. Toen de wolf wakker werd, had hij een verschrikkelijke dorst. Hij liep naar de waterput om te drinken. Omdat de steen in zijn buik zat, viel hij in de put. Hij verdronk. Roodkapje en grootmoeder bedankten de jager voor alles. De wolf hebben ze natuurlijk nooit meer teruggezien. Gelukkig was nu alles voorbij. Roodkapje en haar grootmoeder leven nog lang en gelukkig.